Hier bij de Breesaandiek komt Zoutwater de Aarsluitdiek oer en giet naar de Blue Energy Centrale. De zoutdeeltjes zijn elektrisch geladen en iedereen weet nog wel van de middelbare school waarschijnlijk dat elektriciteit was iets met plus en min. Nou, de zoutdeeltjes zijn ook plus en min. En op die manier kunnen we dus door de beweging van die zoutdeeltjes elektriciteit opwekken. Eigenlijk maken we een batterij. Werd het alle keer om draait binnen deze tinnen membraan. Die litten de elektrische deeltjes in het water terug. En aan elke kant van het membraan, aan de ene kant stroomt zoutwater en aan de andere kant stroomt zoetwater. Zoutwater, zoetwater, zoutwater. En op die manier kunnen we dus heel veel elektriciteit opwekken. 1 kantenmeter aan membraan smiet 1,3 watt stroom op. Als de proef slaagt, wil de eigenaar grote installaties bouwen die nog volle meer stroom opsmieten. Dit kan langs de afsluitdijk, daar mikken we in eerste instantie op. Maar ook waar andere rivieren in zee stromen. In Nederland heb je de Rijn en de Maas, etc. Dus daar zou je dat ook kunnen doen. En daar is potentieel heel veel te halen. Maar ook wereldwijd, want overal waar een rivier, zoetwater, in zee, zoutwater stroomt, heb je het potentieel in handen om zo'n centrale te gaan bouwen. Dus wereldwijd kun je op honderden plaatsen deze installaties bouwen. Deze waterenergiecentrale is nevens de initiatiefnemers een goed alternatief voor windenergie. Een voordeel boven windenergie is dat het moet wel waaien. En als het niet waait kun je geen windenergie maken. Als we Blue Energy creëren, dan is er altijd een bron water. Want een rivier stroomt altijd. Dus wij hebben eigenlijk altijd aanvoer en redelijk voorspelbaar in hoeveelheid. Dus wij kunnen eigenlijk 24/7 produceren. De installatie is zo geheim dat we binnen net veel meer maaien. Het doel is om in de toekomst goedkopere installaties te bouwen, zodat de kostprijs vergelijkbaar is met die van windenergie. De Blue Energy Centrale kost het in totaal €9 miljoen.